Ik kom hier vaak en dan ren ik. Want dit is een beetje mijn thuisgebied, hè? Het Wetterland. En dan wordt mijn holle lekker leeg. En dan kijk ik nooit tegen over de toekomst van Friesland. Kom ik op nieuwe ideeën. Ik vind het een prachtig landschap. Een beetje zonder tijd en ja, het inspireert. European Capital of Culture 2018, the city of Leeuwarden. Ik heb me heel druk maken om te zorgen voor werk. Goed werk, eerlijk werk, betalen werk. Echt banen voor mensen en voor jonge mensen. Dus ik ga zorgen dat er trainee-plakken binnen, stageplakken. Dat jonge mensen van school direct werkervaring opdoen kunnen. En daar doen we goede dingen voor. En een van de dingen was mogelijk maken dat jullie hier in deze leervorm zitten. Dat noemen wij experimenteel leren. Vanuit ROC, het Friesland College, en dat hebben we mee mogelijk gemaakt samen met Zuidoostzorg. Ik vind het heel belangrijk dat wij voorop gaan met onderwijs in Friesland. En dat we dat over de hele linie doen. Dus van het beroepsonderwijs, het HBO, het MBO, maar ook universitair onderwijs. En die kop die zetten we er nou op in Friesland. En dan kun je de hele linie optillen en het beste uit alle benen die hier opgroeien. Toen ik begon als deputaire hier wij een heel soort echt zwakke squalen. Nou, dat is sterk verbeterd omdat wij enorm investeerd hebben in de kwaliteit van het basisonderwijs. Dat is belangrijk, want dat is de basis die wij ons bij mooi houden. Zodat wij helemaal klaar zijn voor de toekomst. 6 hours is the least. When I get you on the phone, tell me all about your dreams. We hebben ook geweldig geïnvesteerd in toerisme in Friesland. Dit hele Wetterland is opknapt met prachtige watersportkenen, met aquaducten, nieuwe routes, oorlogsplakken. Het ziet er aanstaan perfect uit. Dus die toeristen die kunnen hier te gast gaan. En we hebben zorgen dat het bedrijfsleven vernieuwen wordt. Dus die recreatieve ondernemers die hebben we gestimuleerd om hun bedrijf bij de tijd te brengen. Praat je ook Fries? Wij als Partij van de Arbeid zorgen voor perfecte zorgwoningen voor mensen met beperkingen, maar ook mensen die niet ouder worden. Die dichtbij binnen, niet schalig. En daarmee kist een hele soort van mensen dwaan. En we willen er ook voor zorgen dat mensen die aan het werk binnen in de zorg, dat die banen houden en dat die goed opgeleid worden voor de zorg van de toekomst. European Capital of Culture. En wij bezieken met culturele haardstad juist die band die van nature net zo gauw met cultuur in aanraking komen, om juist die mee te nemen en die mee te litten. En dat is natuurlijk een enorme verrijking. Ja, ik ben zo'n famke wat vroeger in het korps blaasde. Dat vond ik fantastisch. Want dan maken we malko muziek en dat was het mooiste wat er weer. Dat ging zelfs af weer. Wij zijn een keer verhuizen naar Zuid-Holland. Maar dan bleef ik elke vretejoen met mijn toeter in de trein naar huis beppen in Grauw om te blazen bij het korps. Want daar jij ik bij. Dat vond ik het mooiste wat er weer. En cultuur brengt die in hele naaie verhouden. En dat is fantastisch als je dat als band mooi krijgt. Dus daar heeft een heel soort aan. En dat gun ik eigenlijk iedereen.